We zeggen het direct als een kans. Ja, we toch niet, maar we echt mee verder. Dus we hebben echt ons best doen om met de curator natuurlijk en met het SDF, die echt de contractmanagement zeg maar, om goede afspraken te maken en hoe we dit een mooie toekomst bieden kunnen. Maar die in een woord is, nadat het eind maart failliet verklaren was, oernaam terug uit Rem Zorggroep, met bestuurder Remco van Dijk. Van Dijk is al langere tijd bekend met de jeugdzorg en zegt de oername als een grote uitdaging. Nou, we hebben al langer de wens om een gezinsopname te starten. Dus we hebben in de oude hier en ik was rond Sjembers naar locaties. Daar rolde net echt wat uit. Maar we merkten wel gewoon intern bij ADREM dat de wachtlijst wat langer waard. Ik had trouwens dat gezin wel op wachtlijsten stond bij onze ketenpartners voor opname. Dus dat douane waren we hier al mee bezig en toen kwam het op je spaat. Susanne Bruinsma is al 2 jaar werkzaam in een woord. Na het faillissement van 2 maanden lien zegt ze de oername net onkomen. Intussen gaan ze op zoek naar een nieuwe baan. Doet de oername doch slagen wie ze gauw om en zegt ze een kans om haar vak terug te zetten. Iets wat Bruinsma een soort passie voor had. Nou, wat vooral voor mij de hoofdzaak is dat het bij natuurlijk in zijn vertrouwde en eigen omgeving kan blowen. En dat is natuurlijk gewoon iets hoofddoel dat de bij hun ouders kunnen blowen. En je moet eigenlijk naar het bij zien wat de behoeftes binnen. Dus ja, dan maak je soms moeilijke keuzes met je. Maar ja, je doet het omdat het bij dan veilig en in een mooie omgeving kan opgroeien. Maar die houdt hem benamd douane met de veiligers van bijen binnen een huishouding. Het gezin zit in elk geval zo'n 3 maanden binnen de zorginstelling om te zien naar een ouderskipstaxage. Het team zocht positief naar de komende periode. Nou, we hebben al een protte ommelding in hand. We hebben al de eerste intakes gehad. Morgen is de eerste opname hier. En ik denk dat in de komende tijd misschien wel wekelijks een intakegesprek wijzen zal. En ik verwacht ze eigenlijk per week of 2 weken eigenlijk wel een opname. Ja, we zijn nu natuurlijk wel met alle collega's meegaan en dat is wel heel fijn. Omdat ze dan wel op een kwakjes bouwen en ook best qua leren kennen. En ik denk nou met de nieuwe medewerkers dat we gewoon een heel sterk team kunnen worden.